Ja, een heel goede middag. Vandaag zijn we bij Boel Sanders in Maastricht en spreken we met Gitte van Zandt voor de Maastricht University Challenge en de Limburg Innovation Challenge. Ik ben Gitte van Zandt, werk bij Boel Sanders Advocaten in Maastricht. We zijn een advocatenkantoor dat MKB'ers bijstaat in het navigeren binnen de juridische wereld. We hebben verschillende samenwerkingsverbanden met onder andere Brightlands en Smart Start Limburg, waarbij we startende ondernemers eigenlijk begeleiden in de juridische wereld en zo op die manier een springplank biedt binnen het Limburgse bedrijfsleven. Aan de ene kant is het natuurlijk altijd leuk om de studenten bezig te zien, kijken waar startende jonge studenten zich mee bezighouden, mee te kijken in hun denkprocessen. En tegelijkertijd worden we natuurlijk zelf erg enthousiast van de studenten en hoe zij dit aanpakken en eigenlijk met hart en ziel zich in deze challenge begeven. De Maastricht University Challenge biedt wel een platform om innovatie te stimuleren binnen de gebieden van duurzaamheid en gezondheid. En tegelijkertijd benadrukt het ook de Limburgse identiteit wat dat betreft. Het laat ook zien dat Limburg de kennis en de ervaring heeft op deze vlakken. Wat zou u tot slot uit uw eigen ervaringen de studenten die meedoen aan deze challenge willen meegeven? Ja, maak gebruik van kennisconnecties en durf vooral te vragen. Je zult versteld staan van hoeveel mensen dat absoluut bereid zijn om je op weg te helpen met het delen van kennis, ervaringen, feedback. En dat zijn heel waardevolle toevoegingen.